Terwijl je wel een ja, heel klein homo vindt, toch? Ja, heel klein. Ja, ja, oké, okay, ja, ja. Volg mee. Prinsenjak, ja. Prinsenjak had je, toch? Naam krijgen. Ja, zeker. Van hem is een opmerking, die heb ik een paar keer gebruikt nu. Ik ben van voren een jongen en van achter een meisje. Ja. Leg even uit. Dat weet ja, ik ga hem wel, maar... Ik ben de enige mens van God geschapen met een staart van voren en een kut van achter. Ja. Maar Reven neukt nooit, alleen met de rukken, die is aan het rukken, ja. Reven was een rukken, die neukt nooit. Ja, die spring dan voor het raam staan boven, dan keek hij uit op de schoolplein. Dan zag je aan de kinderen zien, oeh, wat doe hard. Oeh, wat een hard. Ja, ja, die zat maar die, die Jan Paul die is op een gegeven moment in New York. Ze zijn er bijna doorheen hoor, ze moeten echt komen. Ja, ze moeten komen. We moeten gaan, hè, ja. Maar die... Nee, maar op een gegeven moment, dat café Kerk, daar kwam al die man dichter. Ik wil bellen, maar even op. Maar weet je wie ook in café Kerk kwam? Dat was natuurlijk Tom van Duinhoven en zijn Marino van Vaassen. Als je het over valse toneel neer... Je hebt geen instituten nodig. We hadden er meer, Ramse Schaffie, dat soort types. Schaffie hebben we goed gekend. Ja, ik ook, ja. We hebben een nacht met hem doorgehaald. Ik ook, joh. En iedereen nam die mee, dat ging naar toe en dat was ik. Was hij, moet jij betalen? Nee, maar was hij 60 of zo, was hij 20 of zo? Beste vrienden voor hem. Hij heeft vorige keer op de tandarts mee. Die mooie zoon van hem. Vier binnen is het door, ik had Jasper met Jasper meegelopen. Ja. Een grote organisator. Ja, ja, en die zei, jullie schrijven nooit over Rotterdam, zei Jasper. En toen zei Filip, verdomme, dat is waar. Ja, Volkswagen schrijft nooit over Rotterdam. Nee, dat is echt zo, he. dat bestaat gewoon niet. Ja, ik heb het vroeger al blaadjes gemaakt vanuit Rotterdam. Een kutdorp, bij de Belt. In de Spaans zijn Colo Mundo Adoblar. En het gat van de wereld, dan linksaf. Ja, ik heb geen grond. Geen geboortegrond. Oh, je hebt een grond, staat nog. Je bent terug. Ja. Dat tijdje was vervelend. Ja, hoe fuck je met een... Hij is natuurlijk live, het is gewoon levensgevaarlijk. Live is al leuk wat er is. Ja. Ja, maar jij bent steengoed in het vliegtuig ook. Zit hij in het vliegtuig, baby was net even stil. En hij zegt, hey, ik heb een fout ontdekt in Aaspost. Keihard door het interview. Keihard door het vliegtuig. Al die bejaarden, en inclusief die rolstoelgebruikers, keken om. Daar zit de hoofdrichter. Ja. Ja. Ik heb er nog één gevonden, maar die ga ik jullie niet vertellen. Die ga jullie zelf bezoeken. Ik zat te wachten, weet je wel. Een volle opvangshal, weet je wel. Ik denk van de jasje van een stewardess. De knoppen zitten draaien, de stoelen waren. Er zal een knopje dalen, druk erop. Boom, daar ging die hoor. Oh, wow. En wij terug, weer omhoog zo. En dan deed een looping. En wat staan daar? Al die rolstoelen! 86 rolstoelen, we hebben er één gepakt. Dus toch! Er zit een pakkende rolstoel! Oh man! Dus één gehandicapte mist een rolstoel! En wat is er dan? Iets vreselijks met die persoon, weet je? Wat heb je gedaan eigenlijk? Ja, maar hij zegt nog, jij bent net zoveel als ik, die gehandicapte doe maar of. Je hebt het helemaal niet nodig. En hij zegt nog even. Ben gewoon lui. Hij zegt die rolstoelen. Hebben ze wel heel staan. Wat een ander van je zegt, kan me niks schelen. Laat ze maar praten, ik trek me er niks van aan. Wat een misstap in het leven, kan me echt maken zo veel. Haast ieder mens, heeft wel eens een fout. Je bent
niet meer mijn hart. Alles wat je vraagt, zal ik je geven. Want het mooiste en de beste is voor jou niet goed genoeg. Want je weet het, voor mij is er maar één beleven. Ook al zie je elke avond weer te zuipen. Een Grieks